Oké, wij gaan spelen. Alfred, hoe zijn contra? We zijn al in beeld? Ja. Oké. Sorry mensen, we hadden even een internetprobleem. Je weet dat we het daar toe gaan. Nee, Zeg maar wat denk je. En jou dat ding op mij praat. Ja, het is weer gekomen. Dan praten jullie dan. Zo. Ga naar je. Kijk, vul hem even. Wat vooruit. Zo, goedemiddag alle kijkers en volgers van het Punya Akata Winti Instituut. Vandaag is dinsdag 27 juli 2021. En we gaan van start met ons 52ste en een aflevering van Boron Jugotaktuur. Ik ben mevrouw Maril van Joval en naast mij zit Uwensja. En als cameravrouw hebben we een Parella. Mijn zwaggeresje. Ja, Basi zijn zwaggeresje. En tegenover mij zit de heer Tabasi Ramon Maknak, maar in dit geval is hij meneer Ramon Maknak. Yes. Goedemiddag, meneer Ramon Maknak. Ja. Hoe gaat het met u? Prima, met het gemis van ingenieur Nicole Hooplot en Hans Paters. Nicole Hooplot moet vandaag meer met de kinderen bezig zijn en andere zaken. Ja. En Hans, u weet dat Hans ook ingenieur is, maar ook is verbonden hier aan het instituut. Maar die had rust, maar vanaf vandaag geeft hij weer les op school. Ja. Vanuit Nederland, vanuit hier naar Nederland toe, geeft hij les. Dus die twee kunnen bij deze aflevering niet aanwezig zijn. En je merkt het al een beetje, maar akata na akata, dat is mijn vervanging. Ja. In elk geval, het gaat mij goed. Ja. En ik ben de man die op vragen teert. Ja, Ik heb alhoewel, ik heb een kleine vragenlijst bij het is op de telefoon. Oké, maar ik ga van start met mijn eerste vraag naar u toe, meneer Ramon Maknak. Ja, mijn eerste vraag is, hoe gaat u om met beschuldigingen? Beschuldigingen. Beschuldigingen. Ja. Ja. Je moet goed praten, hè? Ik kan gewoon want je naam. Daar moet ik je beschuldigen niet. Nee, beschuldigingen. Jongens, op passen ze gaan vallen hoor. Hij gaat niet aan lopen. Ja, loop hier, loop hier. Loop hier, je mag een beetje onbeschoft zijn vandaag. Ja. Ja. En mi oma botaki, if biji watra el lolo, if biji watra lolo, lolo, BGCP, dat zijn dan mi karun tiki. Ja. Dus if bijvoorbeeld desma aan de minister, desma aan de president, met altijd mijn voorzitter, mijn leider voorbeeld als voorbeeld, maar ook deze president als voorbeeld. Ja. If ding moest niet aan zo'n porning. En donya porning aan minister president zijn dit toe. Dat is aan mijn portie ja zo. If grandma wil fi en yang go mago. Dat is aan mijn portie ja. Maar ik ga er heel cool mee om. Meer leer eruit. Want was aan mij en yang sribing yang, maar meer yang vergeten yang. Dus het enige sang kan sani, ja vrouw nang apching. En wanneer ze bij naam en toenaam worden bij gesleept, dan dat hij niet zo prettig. Kijk, gisteren, volgens mij was je getuige dat hij op hem hoorde een bepaalde heer naar een man en macht. En ten een kari in wat tori is mij beschuldigd met FB. En een heer dat hij ook naar vuurwapen geweld hebben gebruikt. Sowieso. Is dat om mensen maar wat kon te pas. Je was erbij toch? Mino heb niks mee te maken. Maar het was aan het dat ik naar mij kan deze niet maar naar mij dat met het taki in tak af in de afu. Zo ja, soms maar olibi, soms maar olibi. En krantie was panty de. En ik heb alles eraan gedaan. Om Johnny, alle love toe. En zo, ze hebben alles eraan gedaan. Zijn our heel goed sma vrienden sma ben ja toe. Voor kouru ama voor amang nogo do trasani. En dat was wel geen contact met nee, maar goed op aman toe. Aman in kari en am niet ik kan ensuari, maar aman dat nee kan ensuari. Ik heb een toekomst. Ik heb een hele, een traficie.
Ik heb gelukkig maar zei tak nangami, we hebben een constellatie hier van de kapitein Basha Disendati en al die mannen zijn in werk gekomen. Ik werk ook met mensen die goed geschoold zijn. Van ingenieur tot doctorandus tot juristen enzovoorts. En die praten tot mij. Waardoor mijn reduceer, meneer denka ten van fete, meneer denka ten van dat en zo. En dan me go, want er was om naar de soort standaard. Laat maar waaien. Ik begeef me dan niet op hetzelfde niveau van mensen die denken mij te beschuldigen van zijn. Die schrijft me dit zo. Van mijn jaar zo'n praat zijn akkoord dat ik begin taki. Dan mijn begin go na tak na milau, voor een taki. Nee toch? Voor een taki. Op mijn chat, want je zes begin klappen in de handjes. Op mijn longwe, maar mi saptak mijn gada trans was aan de bangen. Dus meneer, meneer begeef me dat pas zelf de niveau. Obama vrouw bent taki, omoro lajidego, omoro hier, je moest ben, met tegen mensen, het zijn geen honderden, maar het zijn duizenden mensen die nog steeds volgen en tap den beurding ejim taki, libi sani no go papa mi voor dat of libi overdue me kotik over, om eens aan moment tegen dat no als man kon ik next over, no kon doen no to libi sani zo. Toen als man no sabi na dong a dong, ja toch? Zo ga ik ermee. Als je zo te veel aandacht geeft. Ja, inom Jones maar aandacht voor op asma. Ja. En dat G-set, no, en G-set, van mijn trouwens. Als we willen binnen de Cardigens. Ik moet kijken, ghetto. En de ene zwarte heer, jongeman, Amerikaans zanger. 50 cent. I mean, ik wil binnen de Cardigens. Ja. In elk geval, hij had meteen naar ghetto. En hij had iets, de blakke boy van ghetto die betaan pina no ontwikkelde in Serefi. De wil op begin kosen en sani. Ataki mino opichi unu. Mi abwa level ba. En ik ga van het level niet terug naar jullie level. Fuji unu aandacht. Want doordat mo pichu dat we kring. En if we permit de. Tapu adu a cultuur. Weinig man kan horen bij. Weinig man denkt eraan. En niet dat weinig, maar het is gewoon heel weinig. Je kan ze op je vingers stellen. Dus, deze was mijn kosie het takje aan. Laat me dit zeggen mensen. En ik ga niet erop blijven terror. En de biggest maar leer me was aan. De leer me dat ik te watra en make it bari. Te van wat udu, na wat stondrape. Dan leer me want rasan bagara if you look at safe crichi, you know drink one for water. Maar de tak to dat if you look at agu enyango nembere, de no nya agu meti. En zo is deze Ramon Maknak. Het is een man geworden. Daar ben de one boy bedenk one boy, maar de one mano. Suma one bribi, dat nee doe me niks. Suma one no one bribi, nee bribi. En je moet dit gebruiken. Hier kan je ook vergelijken, je haar en trekken en go dus aan tegen ons maar papier of psychiatrie. Na de soort standaard die dan mi ogo satural mi de boom boom ja zo dan tede. No man, uno doa standaard. En tegen de soort lekker soms zegt men wel een iets van een verre familie. Een naaste buur, een goede buur is beter dan een verre familie. Want die vader naar buur moest luien blijven. Weet jullie nog dat een heel grote boom hier was gevallen? Ja. Van de buurman was gevallen. Dat straat, die tap alasei. Ja. En nog her akata val aan. Samen op kapa her boom puru. Ja, was in het gezamenlijke opruimen. En dan zei de, je de Sansano boom. Ja, klopt. En laat me dat één ding aanhalen. Want mensen willen met één ding weten. Op mijn messenger hoef je mij niet te bellen, je gaat mij nooit te bereiken. Ik heb mijn team net gezegd, dat zo intellectuele dit heb niet. Het team dit heb is door zich. Alassane, als je een blokje of een podium, dan mensen die goed hebben overwogen, en om niet. Maar we hebben ook een niveau, een thing we accepteren of niet. Dat wat je er vanaf gehaald. Tweede, soms, de meeste keren, als ik vooral bezig ben, of mijn telefoon wordt dan niet opgenomen, of het wordt een speciaal of twee speciale personen maar die aan mijn telefoon kunnen, om dat te doen en tot een bepaalde niveau. Normaal zo maar met mijn telefoon. Komt jij die, if you go personal naar mijn telefoon om me gewoon foto film. Dat is een van de codes die daar op mijn telefoon.
Payego presane me kon foto fi pap. Daw sa taki den gonen. May no manga ini. En I want to try fase ete se mupsa. Heel veel. Heel veel no. Maar want presani ik begin me ook niet op FB. Normaal FB. Never, nooit. Ramon mag net nooit dinangin. Hoe ik me op FB kan begeven naar het Udo-programma. Dan kan ik misschien s'avonds een beetje van naar Sani. Maar meestal laat ik toch Nicole of mijn vrouw of Hans of een van jullie natrekken van mij. Hoeveel weergave, hoeveel dat. En dat is mijn plezier. Om mensen maar lukken van de reageren en zo. Als er onbeschofte reacties zijn, te onbeschoft. Want kritiek mag er zijn. Ik hou van opbouwende kritiek. Put me in het nauw met vragen. Maar nog een beledig niet. Dan is het geen ruimte voor discussie. Zo ga ik om met kritiek naar negativiteit. Dat is de heer Ramon Magna. Ik denk dat ik me doe aan Sani, bewijzen dat ik me dwing. En 0 op de 1000 mensen die dat zeggen, nooit meer aan deze soms meeting of staan. Ik heb gehoord, ik heb gedaan. Maar weet je, ik denk dat ik leeg had die morgen. En toch, ik moest leren binnen. Want Ramon die is doen, ja, die hem weer rood wit. Je hebt een beetje sportief, jullie mogen zien hoor, die dan dit rapassen. En dan ben je een koekoe. Mijn zou heel fit, die was hier binnen de oorlog. Delek me reduceer baka, kom baka, gwa Holland, is dat. No, wij zijn 30 jaar niet op mijn Nederlands nationaliteit. Temi kasra temi draai tik asra nang midden onbepaald verblijf met Libi Jaso, Jamel Libi. Dan nog een porso wat toekomst, dat nog dat niet vooruit gaan in bepaalde zaken. Misschien misrefi. Alasami abi mina furu mina rokanga nanga criminelen mina doen en soort zijn dat. En ik zeg je één ding, ik blijf het zeggen in mijn programma. Het is een sociaal-maatschappelijke politiek beladen programma. Ik ken vele verhalen, maar kan niet alles zeggen. En ik ben heel, wat dat betreft, heel loyaal. En als ik me sabi, sa ik ze om me heen. Everyone masang elon mi esan nanga mi dat na wan sterke pensam kis wan sterke leider. Leer sa des malem ti wan na discord mi mek mi tide mi konde sa leer mi. Mek tide so konde so man dan wat ak leider fadong. Maar na meestal nas masande dicht bij je om je heen, het doe je. En als dat die me bijis maar bezorgd met dat. En ik heb het hier aan de dag van vandaag heb ik het kunnen ervaren. Smasan de dicht bij je zijn nog denken, het doe je, het tjai tori waka of het pot je in chucha of het pot je in alles wat zijn. Maar, sa de no sabi, me sab de one-on-one. Want ik heb ook een andere mogelijkheid om je na te gaan. Me heb mijn intelligence, me heb mijn verstand, maar ik want to say I'm not tell you. Dus sommige meki en me sab sumana you. Me nyame dringa nga lik faya nya dringa mi la fanga mi denke kormi me libi ina dom denk tak na domi dom mi saptaki ayenya mi yu ap mi fanolu yu sanima te yo fadong de no sap femide en ik heb je dan niks gedaan. Dus zo ga ik ermee om. Meneer Ramon, u zei daarnet en dan u wordt gebeld, zegt van men belt ons vaker op dagelijks bijna, zegt van zo dit, ze hebben dat gehoord en zo. Hoe gaat u daarmee om? Want het is een beetje vervelend. De analyses maar ik ben zegt van als u of Ramon meer de man taki ja, onze fitty of het is een beetje hinderlijk, neem ik aan. Hoe gaat u om daarmee? Volgens mij zeg ik word direct boos. Heel goed, is dat ook nog als meneer Sanati, maar ja, die gelijk toch? Meneer architectie voor sma. Ja. Met de internationale appreciëring. Dat jere boom, ugo archimoro boom, ugo geniet vind. Maar kom mij daarmee niet lastig vallen. Mensen stuurt geen berichten voor mij. Misschien dat ik wel meeneem boom, dat misabi, maar het is een beetje niet goed voor mijn geestelijke welzijn. Ja toch? Spanningen en zo. Dus ik stoot het van me af. Nu was van een mandje klachten kon je. Temi kies was aan die na precies zo aan de, dan ik moet uit de juiste bron kon aan mij van ei hoor. Dan sabi dat ik hou daarmee rekening. Na zo dan, maar verder niet Jeremy. Maar sabi toch, zijn zo aan content met mij doe direct. Mine artie no one voice, mine artie not die en no one maar. Mi ab mi sansa me hoor, mi schrijf deze.
Me no voice me art, you know, next minute art. Tell no me no kan take van one voice staan. Say ego for me. I mean no like me selector. Jullie weet kennen me. En me no go dwing. Het is mijn oren zijn geen vuilnisbakken voor rotzooi. En if een boom moest aan de takete dan. Maar soms het is ook door je hier vast maar de onderling de takete. Dat die is maar en dat soms maar loop me. Ja. En dan loop me vertras aan je na man na uma. Soms contact soms maar dede gimme. Me no carne. Wan groen barco bel me atak brada fa waga. Isap taka ate so be sound yan samim do. Want dan even bel me baka. Hey, na no me kon alleen maar me bata. No. Maar we hebben heel goede leiders hier. Dus mensen die hun taak kennen. De kap Basha bijvoorbeeld is een man van bepaalde discipline uit het land. Ja, onze de kapitein deed want we terug voor corona. Hij was commissaris van politie. En de kapitein weer van Asande en Atrawa. Want het is een hoge discipline, heeft Masaleri universiteit geschoold ook. En dan is maar het ekoru asal, vangen alles op. Dus akata is een bestaande feit dat ze maar nog maar broken nonanga mofo nonanga daden, man. En dat daden nanga geweld, fysiek, nog minder geestelijk. Je denkt dat je broko akkoorderen, ja, dat gaat niet. Maar ik hou niet van tjago mieren. Als je gehoord hebt, doe wat ermee, wat je wil, maar kom me niet ermee lastig vallen. Want mijn leven mieren, ik doe. En me doe naar jepisma. Dus daarom moest nog niet idee. Zo, gisteren tijdens de koffiepraat gaf de dochter Ruben Del Prado aan dat hij volledig gevaccineerd was. Dat hij volledig gevaccineerd was en toch op 2 juli besmet is geraakt met het virus. Dat ik volledig aan... Check het even. Laat die mensen, je bent in het programma. Alfred, kom even nou. Er is iemand aan de poort hoor. No me jaf van mij, er komt al van die kant erop uit. Dus alle die tracé ik moet ook ba. Zie je mensen, alle zie je de life idee. Wat ik na van voor man drapen, lukken ze maar naar de lieve jongens. Aha. Ja. Van de heer Del Prado, hè? Jawel. Kijk, ik heb altijd tegenvuur gegeven richting de heer Del Prado om bepaalde redenen. Omdat heel kort daar, zonder op de denken soms zijn de atleti, omdat die mannen anders geschoold zijn. Ze weten, niet dat ze niet weten waarover ze praten, ze zijn verstandige mannen, ze zijn een boter dat. Maar mijn patroon aan uw model aan uw patroon, bijna 2 uur lang, hij lijkt niet soms. En hij kan me volledig begrijpen. En toevallig wil het ook zo zijn dat mijn bigisma, met die receptie tegen. En nu aan mijn troon datra, we gaan samen scoren. Daaruit aan mij volg me te doen. En nou, want de man voelt ja zo charming met mijn kerst. Dat is maku. En ik ben maknak, zeg mijn maku. Zo man ten senji odium. Dat zo man. Dat hij werkelijk we gaan samen scoren. Waarom dat kan maar apwa hier. Kliniek jongen. Maar na datra serefi biji datra. Dan mi chari bepaalde sandgodien te met asje. Ik heb me heel wat tips gegeven. En ik heb respect voor dat die kant voor de heer Del Prado, ken Insani, maar bepaalde zijn niet de insnanging. Maar dat Asiki vind ik wel erg. Ik had wel medelijden met hem. Medelijden in de zin, hij is asaben, want dat er niet is in zijn Ik zag hem, mijn Luca-programma toevallig, en misschien dat hij leek me een beetje vermoeid. En hij zei ook, ik word snel moe. En sinds was maar en hij wordt ook
vergeet achter. Hij leed aan geheugenverlies. Eén ding wil ik zeggen. Op dat moment wil ik wel bellen hoor. En hem Ja. zeggen van, sorry voor het moment dat ik me verkeerd zijn. Maar wetenschap, met wie zit me atigi meneer Del Prado. Mina mjere tamara taki igo wasan gop sanangai. En is dat de idee bij alle entrekken tapu. Of zij politiek, het zij mening zelf wasan zijn pas. Dan kunnen er woorden vallen. Maar het zullen geen woorden zijn van ja, iemand in het zijn uno de hadden zijn dat. En de hele Del Prado komt er wel bovenop, met Gods wil. En alleen wil ik hem wel erop één ding attenderen. Dat hij niet alleen vroeg toen naar het eteri, maar nu, meneer Del Prado, in om te Kenya wisi, no na ten gebruik voor zo'n dressing. Ondanks het is een vaccinatie, maar hoor je in balans. Binnen 2-3 dagen is een kracht die bakken, want Ishwaki. En een Ashwaki controle weer het bloedtoren. En is dat gelukkig die bronnen maar als ik is verraderlijk. Ik heb het van heel dichtbij kunnen meemaken steeds. Ik heb mensen kunnen begeleiden, meneer Del Prado. Ik zeg het van hieruit. En ano a joke met dat, die kies asiki. No one day amang no vertrouwen. Het zijn geleerde, massa is maar mijn vertrouwen systeem. No one day amang no gaat dat ra. Maar u sendresi jeng, u begeleiding, nanga alasani, u zegt nog op pri isani, maar na mano bewani. En na mano vaccine. Hij is er bovenop gekomen. Maar keihard. Ik dacht, no one day you ne konja. No one day nek moet in je kamer naar PJ. Maar we zijn alles aan usapfobie maar die. Vandaag aan de dag. Ade baka naar Europa. En zo met hem honderden anderen. En hoe kan dat ook kan doen de duizend. Ook bij zwangere vrouwen. Dus dat toen vaccinatie nog ben deed toch? Dat een politieheer belde. S'avonds. Van berenvrouw en blobje tapu. En van die. Dat is avondklok. En die man was politie. Hij kon wel naar Flora om het te gaan halen. En tot nu toe zijn die mensen me heel dankbaar, zijn vaste fans van ons geworden. Maar uno ben mag takken en uno takken, toch nog even dat ik Mexico tegen corona, er bestaat nog geen medicijn tegen corona, maar wel de onderliggende aandoeningen kunnen we goed aanpakken, dat weten we. Meneer Del Prado is de Usuki, Kanebo Baru, u denkt, dat kan de soms maar hebben een soort Kenya wc of digifassie. Dus dat moet ik me doen. Maar trouwens, we hebben het gedaan, maar door op bel dan laatst dat we het contact morgen. Maar het is tijd dat u middelen zoals Agrunkang gaat gebruiken. Ik kan niet praten voor de anderen. En dat ik heel kritisch ben te ego om in Mekwansan die trouwens dringen of nyang. En miljoenen tjunso. Het is ook gelegenheid voor echte biggies, maar na jaren niet kwetje na ini oso dresi. Ja, no want to me op dat ai 23 jaar meer doen sani of 10 jaar meer doen sani. Nee. Mi her libi ondanks mi gwa score, mi leri hoor apis dis vast en dat is meer dan 50 jaar mi dek ba ini. Dus no kan konten dat na pre of meer denk. Mi sap samen taki. Na tenak ik gebruik oso dresi. En binnen hooguit 2 dagen, 3 dagen ben je helemaal delletje of fadekari. Sorry dat soms niet heel keihard worden naar je toe, maar pesiki na nga DDD feyantin no de. En dat soms man sabi, daarom laat ik me niet op een bepaald niveau. Want hij is arts, men denkt, abesa lukumiso ashimise strati met dede van dat rasiki daar ligt me dat met me dede. Hij heeft afgelegd, ligt van me kwan shweri tapu, sami education. Dat neem ik aan. Maar mino jompo dat ai kise mooi, luku de taki, ik ga het niet doen. Ik ga het niet doen. En mensen, ik wil jullie waarschuwen, als ik het deed, we horen aan de regels voor lanti. We horen aan de eigen regels ook. We doen zo moest doen. Alleen hou ik mijn hart een beetje vast met de school. Ja, wow. Ja, want die kinderen moeten naar school gaan. Melissa en ik voorbij aan de Patonica OS en Hanaslus daar. 3 leerkrachten en een van die kinderen hun ouders stonden gewoon voor de poort. Een van die leerkrachten met hand sanitizer en die zogenaamde gun. Hallo jongens, die jongens samen daar. Laat de mensen zien hoe stout ze zijn. Met een lange stok zijn ze daar bezig. Zie je wat die kleine maakt? Oké, nee. Ja.
Ja, we reden voorbij. Op pas keer dat. We reden voorbij en ik keek toevallig naar daar. Wat er gebeurde op dat moment. Die leerkrachten, Oh, die vraag. die leerkrachten praten gewoon Tori met die dame. Dan komen er andere kinderen naar binnen, maar ze spuiten die kinderen niet. Ja, men is heel onvoorzichtig en daarom ben ik bang om een kind te spelen. Ja, Dat is het. begrijp ik Morgen moet ik helemaal. daar repetitie maken. We voeren alle die voeren op dat. En ik denk dat ik tijd is dat ik iemand inhuur. Het zij van het buitenland of hier. Mensen die zich willen aanmelden. Ik wil voor Kedar eigenlijk school, thuisschool hebben. Thuisschool. Ja, dus dan weten ze dat ik dat voor Kedar hier wil hebben. Met paai, minstens laatste onderbroek kom je serie met paai. Maar ik ben bang geworden. Ik ben echt bang geworden. Het is... Omdat, kijk, veel kinderen die met hem samen hier op school gaan, op Sanderij, is een goede scholer. Maar die leerkrachten kunnen weinig eraan doen dat de omliggende dorpen of de mensen zich niet aan dingen zouden en dit is voor COVID. Ching ka abentu en de na one class. Aboy ik kan gaan na oso en hij doet een direct one sani maar onder bigiwang. Maar we zeggen udresi boom, alle te dresi dat goed toch? Tigri no man kiezen en zo. Maar wat die een fout kan maken. Ja, het is wel. Ik hou rekenen daar niet. Daarom meneer Jaf, daarom meneer Jong. Ook tak hij kies meneer daar praten. Nee, Ja. ik doe het niet. Sano Freddy, Martino Freddy, you. Ja. Want die kinderen kunnen ook niet de hele tijd met een mondkap Nee, op zitten het in de is klas. moeilijk. Het is vreselijk benauwd. Dus ik ga iemand wel inhuren om hem... Schooling te komen. ja, want wij kunnen het, we doen onze best, maar het is niet onze vak. Ja. We kunnen niet scholen en dat We moet je hebben wel... het in de handen. Ja, Ujewa rapport of Ujewa Sani. Maar het is iemand die wettelijk dat kan doen. Mensen kunnen zich aanmelden op mijn Dus weer moedernummer. We gaan dat Kunye doorgeven. Akata. Ja, op Kunye of gewoon op deze Facebook. En we gaan iemand zoeken om hem les te geven. En een volle les ook dan herwiki of wat dan ook gaan afspreken. Voor een boy kiezen boom scoren. Oké, we gaan nu naar enkele comments. Odi meneer Ramon maakt nat. Wat kan ik zeggen is dat deze man mijn ogen heeft geopend in het verleden. En vroeg hem hoeveel ik hem moest betalen. Wou zijn antwoord? Mag ik die vraag ook? Ja. Ja, wie? JB Gender. Aha, money, over welke man heeft de persoon? Over u. Hoeveel ik hem moest betalen, wou hij niet zeggen als antwoord. Maak je niet druk, je hebt het verdiend en dat is positief wat ik zal behouden en blijven houden. En oké, eigenlijk stinkt dat iemand anders het zegt, ik dank u. En soms maar, me leren dat ik kom. Soms de moro goede man of de moro sikisma. A betaling sa rin gini dat den kon betere. Omdat me roko na nga brief gado na nga de yes en de na nga. And that's all. Maar me no bumoro trouwen, ja? Ik heb ook geld nodig, ik heb dat nodig, maar te want trefas gado e jimen. Me nego doet de zaak sa no boyare, me roko nga kokali na nga de soort van soy dati. En me na afkon gudu, want gudu je dede gwelidi. Maar zulke dingen als de persoon daar zegt, dat is nou een betaling die met 10 econtjes, econtjes a heer gemeenschap die akatijkjes en hij werkt zelf en toe ook naar andere mensen. Dus ik dank u. Ik ga schrik even, Er is nog één van dezelfde persoon. Odi Raman, ik praat over mijn ervaring en deze man heeft mij laten zien dat alla dumang edenki money maar na ayepi dat belangrijk. Ja, hij heeft mij de ogen geopend in het verleden en minokong yepi takru omdat na bung sani edu na tapu dat mi e focus. Ja. Zo. En ik dank u voor dat u is op sana boom, want dat is belangrijk, hè. Zo gaat het door. En dan een ning. Ja. En soms als je eerst dat soms maar in een machtig net swing. En we afrokken gewoon jasma. Dat is ook vaker gebeurd. Ja. We afrokken gewoon jasma omdat me kon schweren. Tramang gudu. Zogenaamd gudu, want gudu dat no bestaan. Je if je nyan dibri nyan je paien man. Want theoretic money tap een facility. E chiri trasmap ching naar buitenland of pe. A broedu dat na afa dede dat die o draika yu baka. Smasam begrijp sam je taki.
au dreika yu baka. Je riga ai me kwam bigi money en meki ai ek te mai is animaar baka ting. Den smasang vernietigd door jouw handelen hier naar daar. Neoshipe pe echte maanden. Groetjes van meneer Hans Paters. Ja, jullie zien hem volgende week weer. Hij is een heel dat nu lobby dus het Malik Hans Paters van veel toegevoegde waarde aan deze instituties die er komen binnen. Zulke mensen halen we binnen. Je wordt goed tegenwoordig doorgenomen. En ook mensen maar binnen teken, ik kwam bakker, ik kwam met man kom. Sinds dat ding, het hangt van mens tot mens. Soms mi blaka buba doe mi tintromoro. Awetibba. Alhoewel, in de dat ik qua 5, je moet voorzichtig zijn met iets anders. Maar ja, boeit man. Alanes ma, bijvoorbeeld, iedere man kon er maar je bar wet man, no boeit man, no boom. Zij doa de man kon er dan. De misaptaki, jana mi kon er, jana mi confessor mi sani, dan no me go lek vakantie dat ze. Of me go zakelijk, me go doen naar de trakondre. De misaptak me doen mi vrak boom, misaptaki au vrak werpen vrak op. Amerika mag ik op en neer gaan van Mwani. Iari direct, de maak nekel hit Jimmy. Dus dat neem Holland, ja, naar open deur. En verder Europa is geen, overal op te sporen. Mais parados. Ja. Na matito. Ja, na een jaar minister van TCT te zijn, welk cijfer zou u deze minister geven? Laat mij zien hoor. Ik heb de telk gisteren gevolgd. En alle dagen, als ik dwing Chimoro respect af. Want je leert sabam am Chimoro bunto. Dat je gaat anders om naar je. Mijn wees op dat ben sansa make me toevallig make me. Ik kan, maar tel me kan een opmerking make SD. En dat was het is er een man dat we pressure kan den geleden. Nu waka voor kondre toe. Maar mijn naam is Taki bij doe alle sector dat en zo iemand heeft wel ervaring. Kan de je tak je know een tak nooit aan. Kan de one day me toe tak valk shoot en alles erin. Ik denk dat je heel menselijk bent. En als hij tegen me iets want toen mij plaatje passie, je is gelijk dat is daaraan zou ik het ook merken. Dus ik ben hem laf hoe mijn vrouw laf even. Maar hij stelde een bepaalde vraag aan de minister. En met zo'n bepaalde opleiding in het verleden, ik heb een bepaalde discipline met motto. Dus een discipline dat leert me van je body language naar je oogbeweging, oogcontact. En de mensen kijken heel veel weg, hij wipperde met zijn ogen. En hij heeft het heel netjes gehouden, maar natuurlijk liever in dat. Maar dat stukje, die onnodige kritisch, is net alleen dat onbeoordeeld, sans etat dappen. Ik vind dat hij niet helemaal met de waarheid naar buiten komt. Want deze minister is wel goed van tongering gesneden. Hè? Hij kan goed praten. Zijn Nederlands is perfect. Hij is goed gebekt, om het zo te zeggen. Maar ik vind dat zijn ministerie, ik zou net zeggen van, ze hebben weinig op het ministerie en weinig staf, weinig, hoe noemt men dat, bijna nou ministerie Sanji voor Lukusayodu, op een jonge ministerie. En hij kan weinig ermee, maar het past allemaal bij hem. Deze minister, ik denk dat hij heel tot nu toe een 0 krijgt. Gewoon een 0, omdat hij veel praat, maar er is niets gedaan. Ik geef maar een voorbeeld van morgen. Michal wou een busje in zijn rijf, onverwacht ons mee, weer naar foto. Meneer, abes pantena noko, tubes Michal santi dem maten. Smaak nap in Doro, smaak nap in San, waar zijn de controleurs? If you up de instanties, wat doen de instanties? Als je de wetten en de regels daar in place hebt, waarom worden ze niet ingezet en gehanteerd? Weet je, is maar een siki. Ja. Min ook zo'n bus. Die bussen zijn propvol. Vandaag zag ik het ook toevallig. Er zaten maar 3 passagiers Kan met een mondkap. Alvo. Er zaten maar 3 passagiers met een mondkap. En de rest was zonder mondkap.
En dan heeft de chauffeur nog lef om in te halen en dat doet hij dus naar achter. Ja, is precies. Zonder hem een break te vragen of wat. Zodat niemand het gewoon met geweld. Bijna elke dag zie ik een van deze busjes een aanrijden maken. De motorsurveillance over de Indira Gandhiweg en waar ook dan ook. Waar zijn jullie? Jullie zijn altijd onzichtbaar als zulke gevallen er zijn. Men dat ook niet doen ook, maar te weinig, beneden de procenten. En als het schakelen naar justitie. Van deze minister naar justitie en justitie naar deze minister weer. Jullie moeten die bussen aanpakken. Jullie moeten de mensen aanpakken. Het blijft nog steeds een gedoe over die brandfietspad. En mensen liever gaan gepaard en je stond door. De ayur kisi na sirena je gaat of wat dan ook. En alleen minister is van de comfort naar de assembleeleden. De man comfort zodanig dat aan of taki. Dus na trace, ik geef gewoon gezond kritiek hoor, opbouwend kritiek. De hertelg heeft deze vraag gisteren niet gesteld aan de minister, maar beide telecommunicatiebedrijven hebben hun prijzen fors omhoog gebracht zonder een duidelijke reden op te geven. Onder het beleid van deze minister, wat vindt hij hiervan? Zou hij moeten stellen. Dan heb ik het over het Kritisch Surinaamse Vrouwencollectief, de KSVC. Stel dat we met z'n allen ons geld massaal terug moeten eisen bij Telesur vanwege de slechte internetkwaliteit. Dat we nu zo'n probleem nangen. Ook stellen zij dat de Surinaamse Consumentenbond hierin het voortouw moet nemen. Wat vindt u hiervan? Ik had al lang gezegd dat het Consumentenbond voor mij een pre-pay score is. Ze nemen het Consumentenbond in Nederland. Je schoemelen aan de man dat. Ze maken geen grappen naar echte Consumentenbond. En hier praat men veel. Ontzettend veel. En er komt niks van de grond. En deze minister kan zich daarin in vorsterij kan sluiten aan. Praten, maar er wordt niet zoveel gedaan. Alle geweldige inzichten. En dan gaan ze terugblikken. Je hebt zijn oogtaal gezien. Zijn oogbewegingen. Het is wanneer iemand iets verwacht dat hij wil ontwijken. Hij is bang voor iets. Ik zal niet zeggen liegen, is niet zo respectvol. Hij praat bezijdens de waarheid en hij verwacht dat hij vraagt aan koning en zo. Wat ik nou echt moeilijk als journalist doe moeilijk, of meneer Telgbond doe moeilijk, dat hij deze minister daar heel goed klem kunnen zetten. Heel goed klem kunnen zetten en geen pijl en boog had hem daarvan kunnen redden. En minister Libitana. Als we kijken naar dus alleen zijn we fors omhoog en dan zodat zijn ik omhoog telesuur disi alasani olie en zo dan alle bestari voor omhoog toe en aansluiten alles met tos nog steeds de mij luku van do fiti kom bij elkaar politie bij elkaar dat bij elkaar zo bij elkaar maar zo werkt het niet een lange sawayari en meneer Telk is je af en toe asani hij stelt de vraag maar hij is kopie daarbij. Maar hij jiwa wen tak brada. If hij na die zien. Ik ben nu in het programma dadelijk. Ik zit nu midden in het programma. Maar ze kunnen vrij gaan. Ja, het zijn heren die andere zaken voor mij zijn komen regelen op Akata Kondre. Ik heb ook technische mannen nodig. Mijn leer zo ver al ik de man dat. Want dat Taiwan broccoli maar also in broca BGD. Wel, ano den beeld is was je echte beeld, live beeld, zij sang na sanepsa na akata rondom akata. Want mi bijvoorbeeld heb ik kap dorosei, dat dan of den san sam van zo operen. Dan show ma bakasi mi gari. Is op sadeka lokrichi toch? Hoe op sadeka lokrichi? Het wordt zaterdag de vraagprijs, sadeka lokrichi. Dat allemaal vangen, bagage met jaren. Dan doen we het min dat hij tegenwoordig met voor een foto feiten. Dat is het bewijs. Maar Akata is wat dat betreft, wij denken ver na. En in affaire, een herpressie over wat geen safe setting, maar safe Akata. Daar wie oren heeft die horen. Ja, ik ben luisterende. Ja, wat zou u ervan vinden als de Surinaamse Nederlanders middels een bepaald wetswijziging en een dubbele paspoort nu ook
zouden mogen stemmen in Suriname. Surinaamse Nederlanders. Ja, Surinaamse Nederlanders. Nou, we moeten dat goed gaan die allemaal die Surinaamse Nederlanders zijn en wie geen Surinaamse Nederlanders zijn. Want soms kunnen mensen politiek op rare zijn. Nu is het allemaal om te achterhalen, maar vermoedelijk. De Afrikaanse begin en dit zijn het Afrikaanse was men heel en zeker ervan, ik ben er toch, dat NDP zou frauderen. Na Afrikaanse bleek wel anders. Wel anders. Dat ze niet gefraudeerd hebben, dus de winnen niet toch. Sinds we winnen, ik was hier naar fraude naar 14. Maar nu die blijkt dat hij vermoedelijk trafasipsa, vermoedelijk, nou als meneer dat niet. Dus en het is niet iets dat op mijn bord gelegd moet worden. Ja. En ik denk dat het nog, als zoiets zou gebeuren, zal het zeker de Nationale Assemblée van ons, het Nationale Assemblée van ons niet passeren. En dan denk ik wel, juiste beslissing wat ik dat is sowieso. Maar als je doorsnee Surinaamse Nederlander, ik denk, neem ik kwalijk, ik ben ook zo één, maar Nederland, op alle enkele maar Nederland is korie want trafasto. Een bepaalde discipline hebben ze op de doorsnee Surinamer hier. Alhoewel de doorsnee Surinamer en als Surinamer vertellen. Als Surinamer vertellen denk ik geen trafastie, maar toch een doorsnee Nederlandse Surinamer op een ander level is. We denken anders. En was bijna, ik kan dat kita op een level denk, met mijn hari gomeen naar een discipline of ding. En daaraan zouden we veel meer hebben. Dat zeg ik wel. Niet alle, ik is 12 zo, in Amerika alle 12 wordt er een professor vanzelf. Maar Adorsnee, Surinaamse Nederlander, petje af tegen om qua een beetje discipline, een beetje nadenken en dingen doen en inzet. Men studeert eerder, men doet dat eerder, men zo kan je dat van akkoord. Daarom zeg ik soms, en dan moet ik dat zeggen, soms er allemaal even mis voor zitten in Holland, dat er een dapperetje in Compodja baka. Dat de boshi sana libi. Dan wil ik alleen het hierover hebben, niet dat er een dong of sang, maar alvast na nga ting, unobong, ting, even met een afspraak, jullie zien me in mijn dingen toch? Zodat ik atelier brengt ba. Tem tak we begin 3 euro na 3 euro. Mensen weten niet meer wat op iedereen boos direct. En ik kom met iedereen autobabo afspraak 3 euro, ik ben 10 voor 3 daar. Me begin ik ja een stukje dat weer ready ja in also met je snel. 5 voor met 3 lezing. 3 euro je van de body me opbrengen 1 over 3. Mine wacht en dat we sampe met die ken Holland met die ken moro voeren in een leger. In een leger. Thuis hebben we ook weer zo'n discipline maar Holland na ting. Longer a trainers ge 10 euro dat je dat pay. En pa 15 seconden over 10. Je gaat daar blijven. Je gaat daar blijven. Dat bedoel ik mensen. En want trasani. Dus dat assistent het druk je voor discipline. Dat je aan je woord houdt of this en dat. Ondanks dat je want trauma dat automatisch aan maatschappij spit gaan zien. Er wordt niks van jou. Maar doorsnee Surinaamse Nederlanders zou goed voor hier zijn. En daarmee heeft men ons hier gepakt, want zo'n diaspora sani, we gaan gewoon door zo'n post komen. We hebben een diaspora minister. Want midis mis en zandkast ranara. Kena opa di kwetje mi verras opa na een BMW blakamawaji. Het had opa op ding, mi denk in de 60 zoveel. Dan me verras opa ba na pa Frans niet pa met verrassing bang mooi met BMW en was zo blij. Dembo taki mesemiga wenku tem spiti aspiti nom 3 day na ja. Ja. En dus daarna is zo is de biggest man. En ik is want dat discipline voor allegre sei en dan gaan Holland dan wordt alibi de traffic. Tomorrow snel. Het gaat sneller, maar Holland nou maar Amerika is nog rougher. Is hard, keihard. Het is hard om niet hard te zijn, maar nog hard om niet. Ja.
Dus, dat na alibi in Amerika. Dat je morgen snel bakken. Dus. Als je enkele vragen, zou je zich ooit gaan vestigen in de VS, meneer Magnan? Ik heb al lang de kans gekregen. Ik heb het een paar keren bekeken. No, hell no. En ik zou niet, ik zeg het, de VS, op insani, maar aan een kondre zou ik denk mooi libi in hem. Omdat die, gewoon omdat mijn geestelijke achterbaan dat niet toelaat. Zou ik ook niet daar willen wonen, maar ik vind het een te harde land. Ik vind het een land adjustelijk debri soms sakan en troonsloon dat je. Ja. Dat je in serie ziel soms. Ze leven grof. Grof, dus niet Amerikaan is grof, is anders en je nog maar horen bij. En je libi voor libi systeem. Ook Nederland heeft dat zo'n beetje, libi systeem, maar Nederland is nog een beetje mild hier en daar. Maar ik zou niet in de VS willen leven. Meneer Magnan, meneer